Na de Europa Cup van verliezen hier in Nederland in Alterno gaat de selectie nou echt de grens oer. In België ontvangt VDK Gent de Snitsers in de Edugo Arena. En Snits had een verpletterende start. Hier is het Marit Jasper, sterk achter de 3 meterlijnen wij. De eerste set wordt won met 24-15. Ook de tweede set is het niveau van Snits heeg. Venna Seinstra scoort met de prikbal achterin en ook deze set eindigt in 24-15. Het beetje publiek van Gent wordt hield iets stiller. Maar in de tweede set komt Gent heel sterk weer om. En die winnen ze met 24-19. En in de vierde set wordt het spannend. Gent pakt 5 punten voorsprong. En Groenland neemt de time-out. En krijgt dan Fjerret Snits weer op. Hier via Monique Volkers, 18 Santje. En op het matchpoint liet routinier Carlijn Jans haar weer de sjen. Met een prachtig killingblok wordt het 25-23. En zorg je de vrouwen voor een noglijke verrassing toch Gent in eigen huis te verslaan met 3-1. Ja, een prettige verrassing. Ja, het is, de puzzelstukjes vielen gewoon heel erg in elkaar in de eerste 2 sets. En dat geeft wel vertrouwen aan de meiden. En als je het dan in die vierde set op deze manier af kunt maken, geeft dat mentaal weer een goede opkikker. En ja, dat hopen we alleen maar meer door te zetten. Ja, dit is een droomstart, denk ik. Beter kan het niet. Nee, absoluut. Ik denk dat we zeiden net al, we doen vanavond even een borreltje in het hotel. Want we moeten hier wel even echt van gaan genieten.